Extra opent met het bericht dat er problemen zijn met de betaling van het tweede deel van de uitkering waar de oud-werknemers van de raffinaderij na hun ontslag recht op hebben, de zogenaamde cessantia. De werknemers kregen in februari het eerste deel, maar de betaling van het tweede deel in de maand maart lijkt moeilijker te gaan. De betaling moet namelijk worden gefinancierd door de verkoop van olie die nog opgeslagen ligt bij de Isla. Aan de verkoop wordt nog gewerkt. Dit weekend presenteerde het Openbaar Ministerie de richtlijnen rijden onder invloed van alcohol met een hele lijst van straffen. Die straffen variëren van 500 gulden boete tot 1900 gulden en zelfs 80 uur taakstraf. Bovendien worden vanaf nu rijbewijzen ingehouden voor mensen die meerdere keren zijn opgepakt voor dronkenschap achter het stuur. Gedurende het weekend zijn verschillende winkels in Punda en Otrabanda slachtoffer geworden van inbraak. In veel gevallen kwamen de dieven via het dak in de winkel. Daar haalden ze verschillende goederen weg en in één geval zelfs een kluis. De politie heeft de inbraken in onderzoek. Het Openbaar Ministerie op Bonaire heeft fouten en verkeerde keuzes gemaakt in de strafzaak tegen Ramoncito Boy. Dat heeft de nationale ombudsman vandaag bekendgemaakt. Volgens de ombudsman moet de overheid zijn excuses aanbieden en zich coulant opstellen en erkennen dat er fouten zijn gemaakt. Ook moet er worden gekeken naar een passend financieel gebaar. Boy werd in 2007 door politieke tegenstanders beschuldigd van corruptie. Later moest hij ook voor de rechter verschijnen. Hij werd in 2015 volledig vrijgesproken. Maar volgens de politicus heeft hij veel last ondervonden van de wijze waarop het Openbaar Ministerie hem in de samenleving heeft neergezet. Verder aandacht voor het steeds populair wordende festival Cantador Mayo. Dit jaar hebben 19 bands en in totaal 71 zangers en zangeressen zich ingeschreven, waaronder extra fotograaf Reli Ignacio. Het festival begint op 24 maart, dan zijn er 3 voorrondes. De finale is op 28 maart. Gisteren werd uitgebreid stilgestaan bij Internationale Dag voor de Vrouw. Dat gebeurde bij vakbond APVO, die ging onder meer in op de strijd voor gelijkheid voor vrouwen, maar het gebeurde ook bij CEDA. Ook daar werd stilgestaan bij de strijd die nog steeds gestreden moet worden voor gelijkheid voor iedereen in de samenleving.